Zo'n 300 jaar geleden is het hunebed van Borger, het grootste hunebed van Nederland, voor het laatst opgegraven. En alles wat er gevonden is, is in het stof der geschiedenis verdwenen. En sinds kort hebben we de beschikking over een doosje. En daarin zit prachtig aardewerk van de Trechterbekercultuur en een stukje bot. En dat is het enig overgebleven materiaal uit het grootste hunebed van Nederland. Maar de 25 jaar geleden door een klein jongetje opgegraven resten blijken nog veel unieker te zijn als het hunebedcentrum ze laat onderzoeken op hun leeftijd. Het aardewerk is wat je mag verwachten. Trechterbeker aardewerk, neolithisch, normaal. Ook van de hunebedbouwers afkomstig. Maar het stukje bot is afkomstig uit de bronstijd. En dat is raar. Het is gek dat je een botfragment van een bronstijdmens vindt in een graf wat 2000 jaar ouder is. En hoe is het daar nou in terechtgekomen? Het is heel simpel. Je mag niet opgraven in een hunebed, punt. Dat mocht toen niet en dat mag nu nog steeds niet. Ja, maar ik was toen 14 en we speelden hier 's avonds altijd. Wist ik veel. Wat is dat? Het lijkt wel een scherf van een bot of zo. Zal ik het meenemen? Ik heb in de grond zitten prussen en ik heb allemaal dingetjes gevonden. Allemaal scherven gevonden. Ik heb het in een doosje gedaan. Daar ben ik naar het Drents Museum gegaan. En ik dacht even, nou, ik, de Indiana Jones van Borger, ik heb wat gevonden waar ze al jaren op zitten te wachten. Ik leef dat in bij een archeoloog. Die meneer die doet de doosje open, kijkt, die ziet het, kijkt mij weer aan. En hij werd me toch een partijtje kwaad. Het vingertje kwam erbij. Hoe ik het in mijn hoofd haalde om onder een hunebed te gaan graven. En dit was helemaal uit den boze. Ik kreeg er ook nog een brief bij. In die brief stond ook nog dat als ik dit weer zou doen, zou ik strafrechtelijk vervolgd worden. Voor mij was de lol er helemaal af. Het doosje verdwijnt naar de zolder van René's ouderlijk huis. Niemand kijkt er meer naar om. Zelfs René lijkt het mysterieuze doosje te zijn vergeten. Maar dan, zo'n 25 jaar later, duikt het vergeten doosje tijdens een verhuizing weer op. Ik ken René Edens nog van de tijd dat ik zelf geschiedenisleraar was in Borger. En vele jaren later komt hij met dit doosje aan. En hij zegt, ik denk dat ik wat moois voor je heb. En Klommaker geloofde zijn ogen niet. Als het verhaal klopt wat René mij vertelde, dan is het enige overgebleven materiaal uit het grootste hunebed van Nederland. In het hunebed van Borger is één keer gegraven. Dat is heel lang geleden, in 1685. Dat is gebeurd door mevrouw Titia Brongersma, die kwam uit Groningen. En daar hebben we wel het verslag van die opgraving. Maar van wat ze daar heeft gevonden, is helemaal niets over. Ondertussen, zoveel ik weet, is zij de allereerste geweest die het aardrijk onder deze keien heeft omgewroet. Waarlijk een daad om door de dichtkunst vereeuwigd te worden. Als je nou naar dit verslag van 1685 kijkt, en hoe geweldig ze het toen al vonden, moet je nagaan wat het betekent als je dat met moderne middelen 300 jaar na dato nog eens doet. Om nou te voorkomen dat Jan en alle man in zo'n hunebed gaat zitten vroeten, zijn er in 1983 grote platen beton op de vloer van ieder hunebed gelegd. Dus je kunt er nou gewoon nooit meer bij. En laat nou net op die avond, terwijl ze met die betonnen vloer bezig zijn, René hebben zitten peuteren in het hunebed. Er stond een apparaat, een soort zeefapparaat. Er stonden allemaal van die betonstenen. Er stonden van die bultjes grond overal her en der. En om een hunebed was een rood-wit afzetlint helemaal gespannen. We mochten nergens bij komen, zo kwam het over. Maar ja, dan ben je 14 en dan word je nieuwsgierig. De archeologen van het hunebedcentrum proberen inmiddels meer duidelijkheid te krijgen over het mysterieuze stukje bot uit de bronstijd. En daarom werken ze mee aan de opgraving van een hunebed in Zweden. En ook daar vinden ze weer resten uit de bronstijd. Precies waarop ze hoopten. Ja, eigenlijk kun je maar één conclusie trekken. De mensen die in de bronstijd geleefd hebben, die hebben het hunebed
2000 jaar later hergebruikt. En dat wisten we niet en dat is nieuw en dat vraagt eigenlijk om nader onderzoek. Ja, prachtig. Doordat wat ik gevonden heb, de hele geschiedenis over de kap gaat. Ik vind het geweldig. Het mysterie rond hunebed D27 bij Borger is nog niet opgelost. Maar er is door een 14-jarig jongetje al wel een tipje van de sluier opgelicht. Wordt het niet eens tijd die ene stap te zetten? Die logische stap die niemand de laatste 323 jaar heeft aangedurfd. Want onder de grond, daar wacht het geheim van het grootste hunebed.